welcome. Welcome. Dames en heren. Oké, ik ga dus snel doen. Oké, dus dames en heren, dit is de laatste week van september. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de komst. Oké, niet vergeten, de kwartaallezingen zijn op. Ga even kijken. Oké, dus een eind, omdat there was some sort of a geheim. Mensen now recognize that a weeskal and a waterman had some sort of a geheim. En de geheim gaat over heel veel geld. Dus deze mensen have co-created een situatie waar deze mensen hadden heel veel geld accumuleerd. Oké. De liefde. Sommige van jullie vinden dat de liefde wat een Steenbok person had, die had het niet meer. Nee, deze persoon is veranderd. Deze persoon is echt veranderd. Een eind voor een man, een weeskalman en een waterman. Een eind voor deze twee mensen. Deze twee mensen have created some sort of a chaos. Deze twee mensen have created some sort of a illusion om aan geld bij te komen of te komen. Het is nu tot een eind. Verdriet voor een weeskal en een waterman. Een weeskal en een waterman, there's some sort of a conflict. En verdriet voor een weeskal en een waterman, omdat ze moet best wel wat geld even terugbetalen. Heel veel van jullie, some sort of a conflict, komt nu tot een eind. There was some sort of a conflict. Whatever the conflict is and was, is that some sort of geheim is nou boven water gekomen en deze conflict is over. Verdriet met de situatie te doen met werk. Iemand had de waarheid niet gesproken. En doordat heel veel informatie is nou boven water gekomen. Een man nou maakt ze zorgen. Oké, omdat some sort of informatie is nou boven water gekomen en een man maakt ze nou zorgen. Dus onverwacht, kreef, iets pak je onverwacht. Dus sommige van jullie kreef, iets onverwacht, pak sommige van jullie kreef in deze week. En dan zien wij dat sommige van jullie gaan besluiten om even naar ergens anders te gaan wonen. Oké, some sort of a transition. Sommige van jullie gaan nadenken om even ergens anders te gaan wonen. Oké, ik ga even dicht doen. Dus, dames en heren. Dus daar zijn some sort of a transition. Dat komt op. En de transition heeft mee te maken met het geheim van een waterman en een weeskal. Oké. Heel veel van jullie, dat was in een relatie met een weeskal. Je wil deze relatie beëindigen. Oké, omdat je ziet dat deze weeskal had de waarheid niet gesproken. Een eind komt op voor een weeskal. Jullie mensen gaan behind some sort of a relatieconnectie met een weeskal. Oké. Heel veel van jullie Scorpion krijgen some sort of a new start. Dat wel. Conflicts op de workfloor komt tot een eind. Dat is best wel goed. Ik zie sommige van jullie gaf in iets om te vragen voor geld. Some sort of a aanvragen. Some sort of a financial steun. Ik zie dat sommige van jullie zoeken financial steun om iets mee te maken met je huis. Dus, ja. Ik zie dat sommige van jullie worden verliefd op een stiermaker of steenbok. Een stiermaker of steenbok is de center van deze week. Oké. Whatever deze stiermaker of steenbok is en whatever gebeurt, is some sort of a is zoiets als deze stiermaker of steenbok laten zien dat de weeskal en de waterman sprak de waarheid niet. Oké. En doordat komt een Scorpion out of a problematic situatie. Omdat er is iets
met een waterman en een weeskal. Ik weet niet, het is op de werk of is kennis of whatever. Maar deze twee mensen sprak de waarheid niet en had wel heel veel geheim. En door een stiermaak of stenbok person, dat person laten zien de geheim dat deze mensen hebben gehouden. Oké. Dus op maandag, jullie komen achter dat een waterman had heel veel geld genomen aan de valste benodigdheid. En deze waterman moet toch de geld toch even terugbetalen. Dus soms soort van geheim over de geheim van een waterman en een Leo. Een waterman en een Leo hebben heel veel geld opgelegd. En die worden gepakt en die moeten geld even terug gaan betalen. Mensen is nou van op de hoogte hoe een weeskal, oké, een weeskal, hoe een weeskal hebben de systeem gemanipuleerd. Dus mensen gaan pakken een weeskal en zien hoe een weeskal de systeem gemanipuleerd, oké. Mensen komen nou achter, oké, want mensen gaan nou achterkomen en zien hoe een weeskal en een maag manipuleert het systeem en krijgt best wel geld, oké. Heel veel van jullie staan stevig op je schoenen. Heel veel van jullie was in some sort of a karmatic connection. En je staat nou stevig in je schoenen. En waarom is dat? Ik kan voor sommige van jullie some sort of a ruzie of conflicts, maar je staat stevig op je schoenen. Some sort of a ruzie of conflict. Waar je staat stevig op je voet, stevig op je schoenen over een situatie dat is gebeurd. Omdat je wil gewoon dat this issue, de situatie wordt opgelost. Dus ik zie heel veel van jullie wil een cycle over en je staat stevig in je schoenen. Dat een cycle moet best wel over. Op donderdag, ik zie dat sommige van jullie gaat een stiermaak of stenbok person ontmoeten. En het is zoiets of je denkt dat je voelt dat deze persoon ook als daar was some sort of a connectie, het is daar niet meer. Het is zoiets als deze persoon hou je uit de afstand. En yes, dat is zo. Oké. Deze persoon is zoiets als, ja, nee. Ik hou mijn afstand hiervan. Oké, so als deze persoon was vriendelijk of zo, niet meer. Deze persoon is zoiets als, weet je, die hou ik gewoon afstand hiervan. The energy van work, some sort of a problematic situatie. Voor sommige van jullie op de werkplaats of met je werk of dat soort of ding. Maar je gaat echt succesvol uitkomen, oké. Dus er is een problematic situatie surrounding work. Maar deze wordt opgelost in deze week. Op vrijdag krijg je te horen some sort of a good news. In the weekend. In the weekend, we have the zorgen is over. Omdat mensen recognize dat iemand heeft niet de waarheid gesproken. Er komt een transition van weekends. The transition that komt in the weekend is dat iets komt boven water. Okay, that brings some sort of a transition. Omdat iemand had niet de waarheid gesproken. Dus het kan een waterman, weeskal of tweeling had de waarheid niet gesproken. Iemand had de waarheid niet gesproken. En omdat de persoon had de waarheid niet gesproken, deze persoon komt best wel in het probleem. Oké. En doordat komt iets uit, dat gaat jullie watermensen helpen om how to some sort of a issue en problematic situatie uit te komen. Oké. Dus ik zie some sort of a new start, omdat de zorgen is nou over en some sort of a new start komt binnen voor jullie. Nou, ik wens jullie een zeer fijne week. Namaste, tot de volgende keer.